Als we om de herkieks in Maastricht, maar gewoon ook in Limburg, er is niks meer over van culturele vrije zones. Of gewoon een plek waar heel veel mensen zoals ik en dich misschien zichzelf kunnen zijn en gewoon het gevoel hebben dat ze ergens bij horen. Wij zijn zeg maar het rafelrandje van wat er nog is. Er is gewoon geen plek voor ons in deze maatschappij. 20 plus jaar van mijn leven. Mijn ganse wonen is hier. Als ik hier weg moet, dan is er geen ander landbouwbelang. En voor de andere mensen al helemaal niet. Ja, in 10, 15 jaar heb ik daar zoveel tijd in gestoken. En dat klinkt heel cru, maar dan ergens merk je van, het heeft me niet weer geholpen eigenlijk, om nu verder te komen. Als het dadelijk op wilt, dan heb ik ook totaal niks. Dat wat er voor in de plaats komt, ik vind het triest voor woorden, dat wat er komt. Enorme groentoren, het wordt zo'n doorgetrokken lijn met de rest. Het zou prachtig zijn als er meer van dit soort plekken zouden komen om meer mensen, nog veel meer mensen, het idee te geven dat de gewone burgerlijke consumptiemaatschappij echt een enorme verarming is van je eigen levensmogelijkheden. Deze plek bestaat al 20 jaar. En er zijn meerdere generaties die hier in het pand hebben gezeten en die het toch altijd bloeiend en levend hebben gehouden. Ik stond hier op een moment met iemand anders, met een partij, en die stond hier ook voor dit gebouw. Ja. En hij stond echt te dromen van wat als dit nou eens een museum kon zijn, weet je. Jullie gaan er spijt van krijgen als deze plek weg is. Want er zijn heel veel mensen die hier naartoe komen en zich fijn voelen. Waarom moet deze plek dan weg? Dat is de vraag die ik stel. Ja. Ja. Hoe groot is die community nu eigenlijk? Ja, het is niet zo heel groot, heb ik het gevoel. Als ik mijn voet in de maatschappij zet en ik heb een huurhuis en heb ik ook al eens gehad, is dat toch anders. Je leeft niet in een community. Je leeft volgens de maatstaven van de maatschappij en ik voel me daar heel erg ongelukkig bij. Het past niet bij mij. Ik moet naar boven, ik ben van het huis. Ik ben van hier, ja. Moet je waarom? Nee, alsjeblieft, ik moet... Oh, ik word helemaal gek. Mag naar binnen. Het ziet er goed uit. Er is altijd iemand thuis en er is altijd een beweging gaande waar je aan mee kan doen. Of er wordt gepoetst, of er wordt iets opgebouwd van een expositie. Anne? Anne? Hey, We worden de film gezet, hè, jongens. Ja, man. Hoi, Anne. Ook Anne. Als het goed. Heb je lekker gepoept? Was de keuken schoon, jongens? Heb jij dat gedaan? Dat dacht ik al. Nice. Wat is Julia eigenlijk? Wat zei je? Eigenlijk doet iedereen het nu wel. Misschien echt één. I was just saying your name! I just was Julia. Hello. Now I'm like one with the car. It's like, yes. You're sleeping in your van.
I think so. I don't know if there's a mattress still left. I got a new mattress. It's at the entrance if you want to take it. Nice, and I need a one-person mattress because I didn't had a mattress for a month in my van. Where have you been sleeping? On a yoga mat. Hey. Ja, dit was allemaal leeg. Het was gewoon één grote ruimte. Dat is wel altijd natuurlijk in die zin een aparte ruimte geweest ten opzichte van dat stuk. Die wand die loog gans vol met papier nog. Dat kwam van de sappie nog af. Die gebruikte dat, of die gebruikte die hal blijkbaar. Dus dat hebben we wel moeten opruimen. En de eerste jaren hebben we altijd open dag gehad, 1 keer in het jaar. Dat hebben we al heel lang niet meer gedaan eigenlijk, maar dat was een beetje ook om de buurtbewoners kennis met ons te laten maken. Zodat ze wisten wat dat voor volk is, wat de mensen daar in die fabriek woont. Veel mensen vonden het überhaupt leuk om eens naar binnen te lopen. Om het van binnen eens te zien. Dat was eigenlijk altijd wel gezellig. Dit was helemaal mijn verdieping. Helemaal leeg. Daar stinkt niks, dat niet. Hier was 1 grote lekkage. Hier hebben we het eetcafé later gebouwd. Dus dat is wat nu het atelier van onder andere Marielle ook is. Ja, en mijn verzamelkunst, dat waren natuurlijk ook allemaal niet. Die wanden waren er niet. Ik heb mijn eerste wanden hier gebouwd van panelen die om machines hier in het gebouw heen stonden. Die hadden ze weggewerkt. Ik weet niet wat het doel ervan was, dat mensen er niet aan kosten komen. Nou, wie gezegd dan wandjes gebouwd. Gordijnen opgehangen. Ja, en zo gaat het. 20 plus jaar van mijn leven. Eigenlijk, ja, mijn ganse wonen is hier. En nu heb ik het ook wel weer met gehad. Nu ben ik weer gedaan. Waarom dan? Het is wel klaar. Ik kan minder goed tegen die kou. Ik kan er minder goed tegen dat de groep vaak wisselt en dat ze weer van mensen afscheid moeten nemen en anderen weer verwelkomen. De enige droom die ik ooit heb gehad, is om gewoon een plek te vinden waar ik me thuis voel en me comfortabel voel. Waar ik kan zijn waar ik wil zijn. Ik was 13 toen ik op mezelf ging wonen. Omdat ik toch het gevoel had dat ik zelf beter voor mezelf kon zorgen dan dat er voor mij gezorgd werd. Dus ik heb eigenlijk een beetje vroeg geleerd om zelfvoorzienend te zijn, zeg maar. Er zouden zoveel dingen moeten gebeuren om mij te laten toespelen in deze maatschappij. Er zijn zoveel dingen die gewoon te absurd zijn voor woord. Wat ik het allerverschrikkelijkste vind is wie belangrijk geld is in de maatschappij. En dat de maatschappij alleen maar draait om geld. En dat iedereen zich gewoon tot aan depressie toe kapot werkt. Omdat ze zonder geld nergens komt. En dat hele ding zijn kwijtgeraakt van de kans ook zelfvoorzienend zijn. En die een eigen groente verbouwen en die een eigen wereldje maken waarin ze wel
gelukkig kunt zijn in plaats van altijd maar dat druk te vullen om te studeren, een goede baan te krijgen, een carrière te maken, de duurste auto te hebben en de duurste kleren te hebben. En dat is niet mij, dat ken ik gewoon niet. Ik ben nu nu 16 jaar. Omdat dit een plek was die mijn dochter gevonden heeft voor mij en zei... vader, je moet hier naartoe, want dit is passend. Hier kan je doen wat je doen wil. En is er ruimte om dat te doen. En zijn de mensen daar waar je mee op wilt trekken. At this party place, all my friends didn't want to come anymore because of the party. I said there would be a lot of party and not of stay. Yes. Whatever. Yes. Hey. Hoe lang heb je hier gewoond? 15 jaar. Wow. 16 eigenlijk. Hoe voelt het om terug te komen? Wat? Hoe voelt het om hier weer te zijn? Ja, gewoon. Gewoon als... Gewoon goed. Mogelijkheden. En, ik voel me altijd een beetje schuldig. Ik had altijd het idee dat ik had dat meer gekund. Ik had meer bij kunnen dragen. En, ik heb een beetje last van dat ik oud ben. En, ik was al oud. Ik was zinnig oud voor iedereen. Ik was 75 toen ik kwam. En dat vond iedereen zo absurd oud. Want iedereen was zo'n beetje 20, 25. Ik geloof niet dat iemand ouder was dan 25. Even kijken wat er blijft gaan. Dit is niet helemaal de bedoeling. Ah, dankjewel. Ben je los? Ja. Ben. Gered. Oké, ja. Nou. Ja, dankjewel. Fijne dag nog. Ja, dag. Tot de volgende keer. Hoi. Hoi. Ik heb het heel goed gemerkt wat voor verschil het maakte als mensen hier binnenkwamen. En hoe dat als het ware hun ontkoppelde van het standaardbeeld van de wereld. En dat is eigenlijk de power van het landbouwbelang. En die is eigenlijk te klein gebleven, omdat er maar één zo'n plek was. Er is andere plekken die zijn opgegeven, verdwenen. Ik had ook erg de hoop dat ik hier in Maastricht een goede connectie zou kunnen krijgen met de universiteit. En ja, dan denk je dat zou natuurlijk het mooiste zijn. Als je zo'n enorme denkkracht kunt koppelen aan de ideeën van Demoter. En is dat gelukt uiteindelijk? Helemaal niet. Helemaal niet. Wat ik ook gekund had, was dat mensen snapten dat die techniek een beetje anders kan. En dat je zonder geld wel de goede dingen kunt doen die nu nodig zijn. Sinds dat ik 19 ben, leef ik of gekraakt of in andere communities. En
Mijn vader heeft altijd zoiets gehad van, wat doet zij daar? Dat kraken, tatoeëren, dat wilde hippie-leven, zeg maar, in zijn beeldvorming zag hij zijn dochter een hele andere kant op gaan dan wat zijn opvoeding was. Hij was zeg maar mijn rots in de branding. Hij was dan, nadat mijn moeder is overleden, ben ik eigenlijk met hem opgevoed. En hij was een soort van lichtpunt in het verleden. Ja, hij is doodgegaan, dat was het dan ook. En toen kon ik gewoon, ik weet niet, ik heb maar gewoon als kip zonder kop rondgelopen. Maar in de hoop gedacht, wat vind je ervan? Welke kant moet ik op? Dat vond ik soms wel moeilijk om gewoon zonder hem door te gaan. Het overkoepelende thema is zeg maar het menselijke bestaan ten opzichte van de maatschappij of het systeem waar wij in leven. En dus dan kritiek in de zin van dat er helemaal niet stil wordt gestaan. Hoe mensen zich kunnen voelen of waar komen mensen vandaan. Dat mensen continu in een maatschappij wonen waar iedereen wordt veroordeeld. En ik probeer juist te laten zien met mijn werk dat er ook iets anders bestaat dan alleen maar meelopen met de structuren van het systeem. Juist de schoonheid van de mens te laten zien. Ja, en als ik dan muurschilderingen buiten maak, is het gewoon fuck the system. Zo van, ik ben tegen het systeem. En ik wil juist laten zien door de expressieve koppen dat het een soort van een moment voor jezelf is om niet mee te moeten gaan in de bouwstenen van het systeem, maar vooral te doen waar jij gelukkig van wordt. Vanaf het moment dat ik hier kwam wonen, ging het mentaal met mij zoveel beter. En ik kan eigenlijk niet helemaal mijn vinger erop leggen waarom dat is. Want er is best wel veel stress hier af en toe. Waarvan ik ook af en toe zeg heb van ik ben echt helemaal zat. Maar gewoon de luw je keer dag met samen zit, hier in de keuken of bij een evenement of zo, durf ik wel oprecht van te zeggen dat ze wel om me geven, zeg maar. Maar oprecht om de geven, zeg maar. And I got her freaking album. Game freaking on, Carol. If anyone comes for Frank, I'm coming for them. Na 2 andere kraakpandjes had een huisgenoot dit gevonden en ik ben hier komen kijken en ja, superleuk. Een grote lege fabriek, dat inspireerde me en ik had zoiets van ja, super, ik wil hier komen wonen en toen zijn we eigenlijk vrij snel hier begonnen met kamers bouwen. Dat is niet dat me in het kraken in die zin echt aantrok. Wel van, ik woon gewoon in een ruig pand wat leeg stond en waar heel veel mogelijkheden zijn en waar ze anders kunt wonen en vooral kunt delen met mensen die ja, wat normaal niet gaat in een normaal woonhuis.
De woont heel goedkoop, dus er hoeft in die zin niet veel te werken. En dan, dat zou betekenen dat ze eigenlijk tijd over en die tijd investeert ze in gewoon het project wat hier gaande is. Dat heb ik ook altijd gedaan. Toch zeker in 15 jaar lang. Best intensief ook. Maar de laatste jaren merk ik dat het dat ook lastiger maakt om dan voor mij echt weer te komen. Ik ben nu qua het project Landbouwbelang amper nog met bezig. En dat is waar ik me vaak zorgen maak, schuldig om kan vullen. Dat ik niet de tijd investeer meer in het project. Waarvan ik altijd zelf heb gezegd dat dat wel nodig is als je hier woont. Yeah, you want to make the minutes? No, I don't. Yeah, okay, then stop talking about the minutes. Landbouwbelang is voor mij nog altijd een plek waar het oordeel buiten de deur ligt. Dat ik me hier fijn voel, dat ik me hier kan ontwikkelen, dat ik me kan uitspreken. And I think that's it from my side. And Mariella has also something to say. Yes, about the cleaning. It's still like, sometimes I wonder how it's even possible. It's always getting into a mess. It's like when you have dinner, breakfast at that table, or sitting there, and you're done, take your fucking plate, bring it there, clean it, and just put it there. It's not that difficult. It's like the most easiest thing to do. Dat ik heb geleerd om hier mijn eigen mannetje te staan, want het is soms ook wel heftig hier met discussies. And I think he's a good person, but you have to follow the rules. You have to behave. You have to act normal. He didn't went on the side when Maria wanted to cook. He just stayed on the two cooking things, and Maria was like, "Can I just?" He did it, just these things, and this has nothing to do if he's a refugee. I think that's the biggest bullshit I ever heard. Yeah, you're right. Weet je wat het is met de kraak zien? Hier word je gezien. Mensen beoordelen je niet. Als je gekke kleren aan hebt, of loop je met een pruik rond, of loop je in je naakje of je staat op je hoofd. Dat vind ik in communities heel erg fijn. Ja. Het is een gevoel. Een fijn gevoel waar ik mij veilig bij voel. Een veilige space. Mijn moeder is heel vroeg overleden, mijn vader ook. Ik heb hele zware depressies gehad en angstaanvallen en complexe posttraumatische stressstoornissen. Dus niet één, maar duizenden dingen die gebeurd zijn die absoluut niet kunnen, zeg maar. Van vroeger en van thuis uit. Psychische mishandeling door stiefmoeders. En mijn vader is er eigenlijk in meegegaan. Dat is heel heftig geweest. Ja, en daar kom ik eigenlijk nu pas achter dat... ik ben eigenlijk nooit geaccepteerd, ook niet echt door mijn vader, omdat ik gewoon anders ben. Als baby al was ik al anders. Mijn moeder heeft dat wel natuurlijk geaccepteerd, maar ik hoor echt van iedereen... Ja, je bent zo anders, je was zo anders en je bent nog steeds zo anders. Dus ik word continu als iets anders gezien, maar ik voel mij daardoor niet gezien. En door mijn tweede stiefmoeder ben ik van de 20 jaar gewoon 15 jaar lang genegeerd. Dag in, dag uit. En dat is niet heel fijn. Hoi oma. Hoi Chatteboot. Anne. Levende slangenleeuwen. Anne. Kom maar binnen, kind. De biepte gaat. Dat is de telefoon. Oh. Ik was zo lang gebleven. Heb je geëerd? Het gesprek wordt opgenomen, oma. Oh. Wat heb ze? Hoe zit hij? Ik heb de alarm, mama. Ja, moest ze niet doen. Ik heb per ongeluk op het knopje geduwd. Wat zit er nog? Ja, sorry, dat was een foutje. Ik gaf mijn oma een knuffel en toen ging het alarm af. Sorry. Nou ja, goed dat u uw oma knuffelt. Vooral blijven doen. Ja, dat zeker. Sorry hè. Oké, goed. Excuses. Fijne middag. Fijne middag. Doei doei. Precies wat in de knuffelhoed maken. Je zit ergens op de trap. Op de basisschool. Ja. Ik weet niet, het jaar of... Nee. Nee man, Nee, kijk.
Weet ik niet, 6 of zo. Ja, kleiner. Ik word ook wel een piraat toen. Plak dat toe. Het vroeg of het erover mocht hebben dat ik van meisje naar jong ben gegaan. Ja, waarom niet? Dat is een stokkegaal. We vinden dat helemaal niet erg. Nee, ik vind dat ganz gewoon. Ik heb toch niet met gezeten, nee. Ja, ieder zijn eigen zin, ieder zijn eigen weg. Mam zat er wel met, wat? Je zei, pap dan? Nee, pap niet zo. Zo met? Ja. Mam en pap die gingen door trein. En het beviel hem niet zo 100% bij de mam. Hij ging liever naar pap als bij de mam. Oh, niet liever bij pap. Hè? Oh, niet liever bij pap. Nee, maar net ze maar naar mij gekomen, ik heb die andere zaken. Dat heb ik toch gedaan, je bent toch naar dicht? Ja, dat heb ze goed gedaan. Nou, ze nog veel vroeger, kan ik komen. Ja, hij is gewoon ergens in de rempeleer gestapt en hij is alleen gaan wonen. Dat is een heerlijk wat dingen. Je moet hem daarna komen en wat er overhoudt en wie er moet leven, dat moet hij zelf beslissen. Maar wat hij gedaan, dat vind ik hartstikke goed. Waarom dan? Omdat hij zo goed voor zichzelf opkomt. Hij moet voor zichzelf opkomen. Dat kan niet en zich niet op anderen verlaten. Dat moet er gewoon. Hè? Schat? Ja. Ja. Dit ben ik. En dit is Obed, hoe ik toen samen met die naartoe verhuisd ben. Dit is nou, niet helemaal wie voor de grote hal aantroffen, maar er loog echt tot hierboven zo in een berg papier nog. Ook mijn kamer, maar dan zongen de wandjes die erin geboet zijn. Dit is eigenlijk zo wie ik het toen aantrof. Zit ze in die deuren naar boete toe. Ja, en dan door een wand gemaakt en hier zit wel een soort van hoedhoek. Of de gelijk een moer voor te zetten. Doe durfst. Ik heb überhaupt, afgezien van het werk, ook die energie niet meer. Omdat het gewoon, ja, in 10, 15 jaar heb ik daar zoveel tijd in gestoken. En het klinkt heel cru, maar dan ergens merk je van, het heeft mij, om het heel bot te zeggen, het heeft me niet weer geholpen echt, om nu verder te komen. Als het dadelijk op wilt, heb ik ook totaal niks. Ik heb er hele leuke herinneringen aan en ik heb, ja, in die zin kunnen delen in het geven aan mensen in de stad. Ja, ik ben daar wel mee bezig, toch wel in mijn kop, dat ik het ergens ook niet gerechtvaardigd vind om dan nog hier te zitten en dan nu alleen maar geld te verdienen en met projecten die er zijn, ja, eigenlijk niet meer bezig te zijn. Want dat hoort hij wel? Nou, omdat in de tijd dat ik zelf heel actief was, vond ik dat heel irritant als er mensen waren die op die manier hier zaten. Dan had ik echt zoiets van, ja, wat best dan voor een parasiet. Maar ergens ben ik dat nu zelf een beetje geworden. Wat wil je met die biertafel? Opvouwen en in mijn ruimte zetten. Weet je hoe het gaat? Ja. Kom eruit. En dat geldt ook voor die bierbank die daar staat. Het zou trouwens de enige manier zijn om nog een beetje stabiel te staan als we willen klimmen. Die zijn veilig. De zijkant gaat nu langs het... Nou, probeer ik even vast te zetten. Wacht even. Wil je even hier kijken alsjeblieft? Gaat het? Nee, wil je even hier kijken? Oh ja. Dus hij moet die kant op. Ja, maar dat is ook helemaal wat moet.
Want hij hangt daar nu op. Ja. Ja, als je hem tilt, dan trek ik. Dit kan niet. Dit kan niet. Toen ik 11 was, heb ik mijn eerste communie meegemaakt. En dat was in de oorlog, de hongerwinter. Toen hadden mijn ouders een plek voor mij gevonden in het boerenland in de buurt van Rotterdam. En dat was een communie van een mensen op 20 denk ik. Nou, dus daar heb ik een jaar ongeveer gewoond, totdat de bevrijding kwam. En, daarna weer een gewoon leven gehad. En, getrouwd. En ook een beetje 24 jaar met elkaar opgetrokken. Kinderen groot worden en huis hebben. En, wat daarna kwam, was mijn tijd dat je je voorstelt dat er iets anders in de wereld kan en moet. Milieu en op een andere manier met elkaar omgaan en niet streven naar de carrière of naar een hogere salaris, maar kijken of er een andere, leukere wereld is. Oké, en dat verhaal heb ik proberen in te vullen met Demoter. Meester, hoe gaat ie? Hé, jij ziet eruit als een Egyptische prinses. Hé, maar wanneer ga je nou weg uit Landbouwbelang dan? Ik heb het een en ander te verhuizen. Ik heb het een en ander te maken. Ja? Ik wil nog wat workshops doen. Slaap je nog wel lekker in het Landbouwbelang of is het daar eigenlijk inmiddels te koud? Nee, helemaal prima, maar niet op vrijdagavond. Feestdagen? Niet op zaterdag. En dan is het te lang, hè, Harry. Ja. What's up? Hoe is het met jou dan? Ja, goed. Met jou? Ja, oké. Hey Chloe. We're gonna have to leave, but You dyed your hair. Nice. And what's your next step? Staying in the LBB? Yeah. Probably staying in the LBB until we have to go. Yeah, it really depends on who buys it and what they're planning. Because, hello Kaya. Oh, you're so warm. Yes, I am. I am really warm. Ja, dat is dan nu. Wat zit er van nu? 2000... God, wat zit dat? Ik heb elkaar bijna... Is dat 3 jaar? Ja. Maar ik kwam hier al in... ja, waar was je nu? Ik was op zijn illegale rave in 2005. Toen was de inval van de politie geweest. En dat feest, dat wordt toen ook nog onder het kunsttour gebeuren, wat toen Ah, ja. eigenlijk was. Ja, ik mocht op mijn pap niet in het Landbouwbelang komen. Maar dat maakte zich natuurlijk zorg. Dat ik dan in de verkeerde scene terecht zou zijn te komen. Ja, kijk waar ik nu zit. Ja, er zit een geboel van iemand anders. En dan mocht eigenlijk blij zijn dat ze er mocht zitten. Oh. Ja. Maar het is juist ook om een eigenaar aan te sporen van hey, er moest die geboel niet gewoon zinloos leeg laten staan. Zeker niet. Ja, nu in deze tijd is er gewoon weer veel vraag naar woonruimte. Ik ben, als ik kijk wat ik aan een hypotheek kan krijgen, dat is niks. Ik kan ze nog steeds in een garage verkopen of zo. Zegt het maar. Best wel klaar voor? Jo. Als het niet gaat, dan de posten weg. Ik ben naar Afrika gegaan en het was meer een gevoel van, ja, dus die armoede. En ik dacht, ja, als ik het wil doen, dan wil ik het zelf doen. En ik dacht van, ik gewoon grote portretten schilderen van die lui. En kijk wel wat er goed komt. En het was eigenlijk best wel een succes. En toen brak ook de pandemie uit. Ik ben eigenlijk voor de pandemie net weggegaan. En als ze zag wie ze dan met de lui omgingen en dat lui gewoon geen eten hadden of dat projecten niet meer door konden gaan, dacht ik van nou, dan gewoon het geld inzamelen met mijn kunst. Toen maakte ze toen portretten van de lokale bevolking ook, ja. Toch? En daar de opbrengst van... Ik heb ook een gedeelte naar het model, maar sommige modellen ben ik goed het oog verloren. Dan gaat het liever naar een project in. Ja, precies. In het refugee camp, dat ook de modellen ook door en met kunnen doen. Ja.
Ja, Rijksmigranten. Such a beautiful space. Robin een yogaleraar, ik heb hem samen lessen gegeven. Aan volwassenen en kinderen. We mogen een yoga tour gemaakt door Latifa. Ubuntu means us. We are together. We are stronger. So I really practice for what I'm doing. For me, it's really important to tell people and also tell the world that we do things together. So you can only help other people if you're open to it and you can help. And what came back to me was a lot of love, a lot of energy, a lot of support. I did murals in the open together in front of Kampala. It was really strange, it was really funny, but it's just, it becomes family. And the exhibition is called Hidden Profiles because before I didn't know all of these people. Ik stond hier op een moment met iemand anders, met een partij, en die stond hier ook voor dit gebouw. En hij stond echt te dromen van wat als dit nou eens een museum kon zijn. Weet je? Die twee, dit hele blok, weet je, daar kan je van alles bij. Dat iemand, dus er zijn heel veel mensen die dromen over de toekomst van dit gebouw en van deze plek. Er staat, we will own nothing and you will be happy. Ja, you will own nothing and you will be happy. Nou, dat is de uitdaging van de toekomst in termen van duurzaamheid. Ik denk dat hier ook het deelaspect in zit en je wel deze plek. Ja, dat zie je natuurlijk op meer thema's terugkomen. Hè? Dat het een eigendom hebben van een huis of van een auto of van spullen. Niet de norm hoeft te zijn. En dat je dus flexibeler bent en dat je een tijd hier kunt wonen en van hieruit in andere steden of plekken. En dat je kunt verblijven, dat je vooral leeft en onderdeel bent van het leven en minder vastzit aan eigendom. Dit hele Sphinxkwartier gaat over hij geeft ruimte aan rafelranden en creativiteit. Eigenlijk is creativiteit bijna levend, denk ik, een opgave voor iedereen in het leven. Dat je je creatief voelt, weet je, dat je samen een toekomst kunt ontwikkelen en vormgeven in brede zin. Wat zei je? Wij kennen elkaar niet, denk ik. Jawel, we hebben al lang met elkaar aan tafel gezeten. Ah ja, ik heb met zoveel mensen aan tafel gezeten. Oké, we kennen elkaar wel. We zijn van het Harold en Almor. We hebben een gesprek gehad over ja, zeker. De toekomst. Het leven in een broedplaats. Ja, zo is het. Dat jullie van ons af willen en waarom wij dat niet willen. Ja. We hebben toen wel afgesproken dat we in contact blijven, maar we hebben nooit meer wat van jullie gehoord. Nee, is vice versa, denk ik. Hè. Dus, maar ik zal het bij ons opnieuw op de agenda zetten om een afspraak te maken. Ja, het zou fijn zijn om meer aandacht te krijgen wat wij zijn in plaats van dat de rafelranden altijd moeten weggaan uit de maatschappij zoals deze. Ja, en waar we naartoe gaan, denk ik. Jullie gaan er spijt van krijgen als deze plek weg is. Want er zijn heel veel mensen die hier naartoe komen en zich fijn voelen. En eigenlijk daaromheen voelt niemand zich prettig. Denk er maar eens over na. Nou, over nadenken doe ik sowieso. En ik heb veel waardering voor het landbouwbelang, hoor. Dus dat is in de eerste plaats. Dat wat er voor in de plaats komt, ik vind het te triest voor woorden, dat wat er komt. Het is een Pippi Langkous-huis, hè? Enorme groentoren, het wordt zo'n doorgetrokken lijn met de rest. En dat is natuurlijk voor te wonen. En het is een AAA-locatie en er wordt weer zoveel geld in iets gepompt. Als hier nou eens wat ervoor terugkomt, een buurtcentrum of ateliers of iets waar mensen uiteindelijk echt iets aan hebben in plaats van weer een woontoren. En dit is eigenlijk de grootste laatste plek in de buurt wat er nog is. En het zou gewoon heel jammer zijn. Ook voor de organisaties die hier dingen doen. Foodbank, doorgeefwinkel, Transport Art Space. De bandjesavonden die we hebben en eigenlijk alle andere projecten die altijd komen. Dat is jammer, want er is daarna geen plek meer. Ik weet niet wat er gaat gebeuren. Uiteindelijk, we hebben geen einddatum. En ik denk op het moment dat er de einddatum, als die er staat, dan gaat er pas gebeuren. Dan gaat er iets gebeuren, maar ik weet niet wat. Verzet, demo's. Ben je erbij dan, denk je?
Ik wil best heel graag bij de demo's en het verzet aanwezig zijn, maar niet in de negatieve zin met bakstenen gaan gooien of met vuurwerk gaan knallen. Of blokkades op de weg. Maar eigenlijk meer het manifest voorlezen aan de maatschappij en de gemeente Maastricht, aan ondernemers en andere partijen. Waarom het dan weer zo moet gaan en waarom wij eigenlijk zouden moeten blijven voortbestaan als community. Er is gewoon geen plek voor ons in deze maatschappij. Wij zijn, zeg maar, het rafelrandje van wat er nog is. En het wordt gewoon heel erg geboycott. We worden eigenlijk weggeduwd, nog steeds. Kijk maar hoe het overal in Nederland te werk gaat. Kraakpanden worden ontruimd. Er is gewoon geen plek. Sorry. Het is ook heel lastig om weg te komen naar het wat ik ook fijn vind dan. Maar ik zou wel een klein flatje kunnen huren en daar veel geld aan moeten geven op dit moment. Maar dat werkt niet per se gelukkiger als hier. It's really a small group. Yeah. Yeah, this is like our breakfast club. Well, but then in a house format. we only have 12 house members at this moment. Yeah. And this is half of it. So Yeah, it's true. Rwanda, Jim, Basha, Aryan, Julian. Tyler is not counting. It's Aryan, Omar, Basha, Julian and Yuri. Oh ja, en Julian. Zeker, we kunnen nog steeds gewoon iets dingen doen, maar weet je, het is gewoon makkelijker als de mensen dan ook gewoon komen, zodat je gewoon met ze in gesprek kan gaan. Ja. Doei. Ja, Elijah, de beste stuurlui die staan aan wal, zeggen ze. Ik denk En zo blijkt nog dat meer. Jake Ryan daar in dit pand woont een haat-liefde relatie heeft met het landbouwbelang. Ik denk dat Jake Ryan daar hier woont toch wel zo gaat hebben van aan de ene kant vind ik het landbouwbelang fucking kut en wil ik zo snel mogelijk weg. En aan de andere kant blijft Jake Ryan toch altijd hangen, omdat ze toch de community hubs en ze toch wel van de liefde met ze samenwoont van Gijs houden en toch wel het idealistische gedeelte van wat het landbouwbelang zou kunnen zijn en zou moeten zijn. De motivatie is om ermee door te gaan. Ja, ik heb het idee dat er niemand nu is. Ze hebben in elk geval wel het onkruid van de deur afgehaald, dat scheelt nog weer. Hoi. Ja, dat had Juri. had ik begrepen. Met Koen, hij komt weer. Dag, dame. Elektra van de corporatie. Oh, dan. Ik heb ook de verwarmingen even, want ik wist niet Ik voelde het, ja. hij werkt. Ik heb ze allemaal opengezet. Nu probeer ik gewoon het geld op zit te zetten. En ja, hopen dat als het dadelijk ook hier ophult, dat ik ook makkelijk zou kunnen wegkomen. Ja. Ja, dat is een leuke plek daar. Ja, jawel. Maar dan ben je wel ruimte gewend. Ja. So, I've been better the past few weeks. Actually, like getting so fucking angry in the last meeting really helped me process a lot of shit. You know, I think I just needed to get angry. Not that I was really angry, but you know, I was expressing my emotions. You know, so yeah, that actually helped me quite a lot to start processing some stuff that has been on my mind. Also worked a lot. Gotta bring that last cash in since I'm debt free now.
Yeah. So that's really good. I mean, we talked about it, not super debt-free, but because... Yeah, okay, but I mean my medical debt. Ah, yeah, chill. Yeah. Nice. Like the big debt. She was thinking rent, yeah. I'm like, wait a second. Minor. I thought I was completely debt-free, like in my whole thing, but you know, I missed one. I'm gonna pay that next week when I get paid. So yeah, I think everyone actually in the kitchen here knows this already. But I wanted to say it in the house meeting anyway. I kind of have decided that I'm gonna leave Maastricht and I'm gonna leave the fucking Netherlands because I'm so fucking done. And I have to go and throw myself into the deep dark and start doing something with my life. You know, because I fucking love it here. I love Maastricht and I love the LBB and I love everyone, and I'm gonna leave behind so many beautiful connections and friendships and people that I love, but there is no future for me here, man. Like, I just really realized in the last few months that I have nothing else than my full-time job and the people that I love. And, you know, people shouldn't always be a reason for you to stay somewhere. So, yeah, I just decided that I'm gonna go to Spain, go live with Julia, not you, but everyone got that already. And we're just gonna try to start building on our lives, you know? Go for it. Yeah. And I'm really excited, but I'm also fucking scared at the same time. Deze plek bestaat al 20 jaar. En er zijn meerdere generaties die in het pand hebben gezeten en die het toch altijd bloeiend en levend hebben gehouden. Dus dat wil niet zeggen dat als we weer dadelijk weg zijn, er niet een nieuwe groep nu kan komen die het misschien nog beter kan doen als we het nu doen. En als ze nu het landbouwbelang gewoon afpakken van de lui die zich niet super comfortabel voelen in het chic en schoen plaatsje van Maastricht, dan gaan heel veel lui het gevoel hebben dat ze nergens meer naartoe kunnen. Ik kom er zo aan. Tot zo. Ja, ik ben kapot. Ik ben al vanaf 11 uur hier bezig. Ik heb nog geen seconde. Het is de eerste keer dat ik zit sinds vanochtend 11 uur. We hebben deze avond omdat ik dat heel graag wilde. Dit is een van de dingen die ik echt nog wilde doen voordat ik wegging. Er is niet zo gaat in Maastricht. Was tegen een lege frituur. Zo gaan we vandaag. Hij is natuurlijk wel het COC, ja. Ja, maar dat is toch anders als het hier is of in het COC. Ik heb gewoon het gevoel dat hier in het landbouwbelang dingen vaker gewoon wat laagdrempeliger zijn voor u. En ze zich wel sneller comfortabel voelen omdat ze met lui zijn die net zo zijn als hun. Puts down the Queen's tell antique jokes. Caleb's ridiculous, join their laughter. The fucker's illegal now. What more are they after? Join me. Sing if you're glad to be gay. Sing if you're happy that way. Sing if you're glad to be gay. Look, listen and you'll agree with me. Things are not what they used to be. You see, masculine, feminine, feminine mix. Which is the rooster, which is the head?
Mijn vader is in 2012 overleden. En voordat hij stierf heeft hij wel gezegd dat hij overtuigd is van mijn levensstijl. Want hij zei, als jij doet wat jij wil en waar jouw hart ligt, zie ik dat het goed komt. Dus hij heeft me wel uiteindelijk die motivatie gegeven om met mijn leven door te gaan zoals ik dat nu doe. Ik was bijna 4 en toen is mijn moeder overleden. Dat is in 1990 geweest. Ik kom uit mijn moeder, ik ben mijn moeder. Met heel veel dingen kom ik overeen met haar en het is toch gewoon heel fijn om te voelen dat je wel weet waar je vandaan komt. Je mist toch een stuk van opvoeding. Je hebt een laag zelfbeeld, je weet niet waar je het moet zoeken, je krijgt die onvoorwaardelijke liefde niet. Hoe oud is jouw moeder geworden? 37. Ja, bijna 38. Jij Dus, bent bijna jarig, toch? Ja, ik ben bijna jarig, ik word 36. Dus rond deze tijd is ze ook ziek geworden, rond deze leeftijd. Dus dat is wel iets wat me bezighoudt, ja. Ja, nu zit ze vast, hè. Kom eens zien. Nee, hier. Ze zit vast. Nou. Voor mij is het eigenlijk een dag waar ik me eigenlijk heel erg alleen voel. Want degenen die mijn verjaardag zouden moeten vieren zijn er niet. Dat zijn ook mijn ouders. Normaal vier je een verjaardag met je ouders, krijg je een kaartje, sta je even stil. Ik heb niet de familieopstelling wat normale mensen hebben. Ik weet niet zo goed hoe ik het moet zeggen. Maar, en je staat op een manier in de belangstelling dat jij je leven moet vieren. En ik heb heel lang mijn leven niet gevierd, omdat het eerder een gevecht en een strubbeling was voor mij om überhaupt te leven. En eigenlijk dit jaar heb ik het gevoel, ik ga lekker mijn verjaardag vieren. En iedereen kan gewoon verkleed komen zoals hij wil. We gaan gewoon achterlijke muziek draaien en heel veel plezier hebben. En het hoeft niet per se om mij te gaan die avond. Ik wil de gelegenheid pakken dat iedereen een feestje kan vieren. En toevallig is het dan mijn verjaardag. En dan kan ik het gewoon samen vieren. Letterlijk slingers ophangen, taart eten en even doen waar je zin in hebt. Ja, waar ik zin in heb. Ja, zo lig je prima. Zo lig je ook prima. Dan is het heel logisch om het aan te hebben. Emotie op. Dat het je raakt. Lekker op. Attentie, attentie, attentie.